Hallo student en welkom bij jouw eerste Nederlandse video. Ik ben Martijn. Ik ben docent. Ik ben docent Martijn. Vergeet niet, hieronder kun jij de ondertiteling aanzetten in verschillende talen. Klaar? We beginnen. Welkom in Nederland. Wat is Nederland? Nederland is een land. Nederland is een land in Europa. En Europa is een continent op de wereld. En de wereld is een planeet in het universum. Oké, dat is Nederland. Maar wat is Nederlands? Nederlands is een taal. Ik spreek Nederlands. Wat spreek jij? Spreek jij Nederlands? Misschien een beetje. Ja, Nederlands is een taal en in Nederland spreken wij Nederlands. Ik spreek Nederlands. Hij spreekt Nederlands. Zij spreekt Nederlands. Wij spreken Nederlands. In Nederland, in Europa, op de wereld, in het universum. Ik spreek Nederlands. Ik spreek Engels. Ik spreek Japans. En ik spreek een beetje Turks en Frans en Duits. Ja, Nederland is niet groot. Nederland is klein. Ik kom uit Nederland. Ik kom uit een klein land. Dus ik spreek veel talen. Want in Amerika spreken ze geen Nederlands. In Frankrijk spreken ze zeker geen Nederlands. In Duitsland spreken ze geen Nederlands. In Japan spreken ze geen Nederlands. In Turkije spreken de mensen geen Nederlands. Dus ik moet studeren. En jij moet studeren. Jij moet Nederlands studeren. En wie ben jij? Wie ben ik? Ik ben Martijn. Aangenaam. Ja, ik ben Martijn. Ik heet Martijn. Mijn naam is Martijn. Wie ben jij? Wat is jouw naam? Sorry, ik kan je niet horen. Wat is jouw naam? Mijn naam is Martijn. En ik kom uit Nederland. Ik kom uit Nederland. Ik kom uit Amsterdam. Waar kom jij vandaan? Kom jij ook uit Nederland? Kom jij uit Polen? Kom jij uit China? Kom jij uit Engeland? Kom jij uit Libanon? Waar kom jij vandaan? Ik kom uit Nederland. En ik spreek Nederlands, maar ik spreek ook Japans, Engels, een beetje Turks en Frans en Duits. Wat spreek jij? Welke talen spreek jij? Spreek jij Engels? Spreek jij Arabisch? Spreek jij Frans? Spreek jij Turks? Spreek jij Italiaans? Spreek jij een beetje Nederlands? Ik spreek een beetje Frans, maar ik spreek geen Italiaans. Ik spreek ook geen Spaans. Waarom niet? Ik kom uit Nederland. Ik kom niet uit Spanje. Waar kom jij vandaan? Kom jij uit Spanje? En welke taal spreek jij? Spreek jij Spaans? Ik spreek geen Spaans. Nada, niente. En ik kom uit Amsterdam en ik woon in Amsterdam. Waar woon jij? Woon jij in Amsterdam? Woon jij in Rotterdam? Woon jij in Alkmaar? Woon jij in Klazinaveen? Waar woon jij? Dus ik ben Martijn. Mijn naam is Martijn. Ik heet Martijn. Ik kom uit
Nederland. Ik spreek Nederlands. Ik spreek ook Engels. Ik woon in Amsterdam. En wat doe ik in Amsterdam? Wat doe ik? Wat doe jij? Ik ben docent. Ik ben docent op een school. Wat doe jij? Ben jij ook docent? Ben jij piloot? Ben jij politieagent? Ben jij data-analyst? Wat doe jij? Ik ben docent, maar mijn vader is politieagent, mijn moeder is secretaresse en mijn broertje is loodgieter. Wat doe jij? En waar werk jij? Werk jij ook in Amsterdam? Ik werk in Amsterdam. Waar werk jij? Mijn broertje werkt in Rotterdam. Mijn vader werkt in Barneveld. En mijn moeder werkt in Leiden. Waar werk jij? Ik werk in Amsterdam. Ik woon ook in Amsterdam. Ik kom uit Amsterdam. En Amsterdam is mooi. Waar woon jij? Is dat ook mooi? En ik kom uit Nederland. Nederland is mooi. Waar kom jij vandaan? Is dat mooi? Ja of nee? Spreek je een beetje Nederlands? Ik spreek goed Nederlands. Ik spreek ook goed Engels. Maar mijn Frans is niet zo goed. Hey, wie ligt er bij je hamburger? Niet zo goed, nee. Ik spreek een beetje Frans. Waarom? Ik woon niet in Frankrijk. Ik woon in Nederland. Ik werk in Nederland. Ik ben docent in Nederland. Wat? Hoe zeg je nice to meet you in het Nederlands? Wij zeggen aangenaam. Aangenaam. Hoe zeg je aangenaam in jouw taal? Hoe zeg je I don't know in het Nederlands? Ik weet het niet. Ik weet het niet. Weet jij het niet? Geen probleem. Vandaag is de eerste les. En de eerste les is over. Ja, de eerste les is over. Dus even herhalen, herhalen, herhalen. Hoe heet jij? Wat is jouw naam? Wie ben jij? Waar kom je vandaan? Waar woon jij? En waar werk jij? Wat doe jij? Welke talen spreek jij? Spreek jij Nederlands? Oké, heel goed, heel goed. Herhaal, herhaal, herhaal deze les en ik zie jou in les 2. Doei!